Een korte compilatie. Liedje nummer 3. Liedje nummer 4. Liedje nummer 8. Liedje nummer 10. Morgen blief ik toet. Al doet ze 10 keer op de bel, stuurt ze mij een joekskapel. Ik heb de sleutel van mijn hoes. Ja, morgen blief ik toet. Liedje nummer 16. Hey, hoi, hallo, plezier met mij. Ik vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat ik trek hier door de straten. Heb ik dat denk maar uitgelaten. Eén de bericht die sloeg nu af. Laat je achter naar de piep. Ala. Liedje nummer 19. Leef, leef, Limburg, leef. Riep je vast maar op en al de meisjes goed. Leef, leef, Limburg, leef. Hoe de wagen staat en op de punten goed. We zullen de uitslag niet aan de mensen onthooien. We hebben ongeveer in ruim een half uur hebben we ongeveer 22.000 stemmen via de sms en via de telefoon binnengekregen. Dus het is prachtig om te zien. Dat doet eindelijk het volk gaan beslissen. 2 punten gewoon door La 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 uit Stramprooi. La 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 van Stramprooi kreeg 2 punten, gaat naar 17. 9 punten gewoon door de voicemail uit Zusteren. Duo Spik en Span kreeg 9 punten van de Lutoes. 13 punten gewoon. Daar ben ik met geboren uit Halen. Daar ben ik met geboren uit Halen, 13 punten. En nu gaan we het heel spannend maken volgens mij. 16 punten. Gewoon nou, en dat geeft de doorslag voor Leef Limburg Leef. Leef Limburg Leef wint het LVK 2013 met 78 punten. 33 dagen programma Ruud met 70 punten. De voicemail van Duo Spik en Span met 57 punten. En de mannen van de Bamba die zijn dolgelukkig. Die zijn heel erg blij dat ze hem eindelijk eens een keer hebben. Ze hebben al zo dik metgedaan. Dames en heren, La Bamba, kom op! Laat deze zaal ontploffen. Geef ze een groot applaus. Doe met de winnaars van het LVK 2013 aan. Hier is Leef Limburg Leef. In het bronsgroen eikenhout. Is ieder jaar een feest. Het is al lang bekroond met goud. Het is
het mengt zich met muziek. Daarvan hebben we weer genoeg. Hoeft toch niet een shirtje gekkigheid en een flinke handvol sport. Een klodderbondje kleuren, een portie joet en snabbig pas. Leef, leef, Limburg, leef, bied de kast maar op en al de tekst is goed. Leef, leef, Limburg, leef, hoe de wagens af en hoe de prinsen goed. Leef, leef, Limburg, leef, los de hoek, papa weer de wereld in. Hier het niet alleen, hier met iedereen, hier met overeen, hier met gewoon en klein, hier met meer en een, hier met achtereen. Leef, leef, Limburg, leef, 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 Limburg, leef. Hoe ze nachtegaal vloot van het spot, hoe ze leeuw zingt vol lucht. Zelfs niet wel